Welkom bij deze video over cruise control. Om te controleren of uw voertuig over cruise control beschikt, dient er een cruise control pictogram op het primaire scherm links onder in de hoek te staan. Alle nieuwe Actrossen en Aroxen hebben standaard cruise control. Doordat we nu in een linksgestuurd voertuig zitten, bevinden de bedieningselementen ook links. Bij een voertuig dat rechts gestuurd is, zijn deze uiteraard andersom geplaatst. Om de cruise control te activeren, hoeft u alleen maar op de Z-knop te drukken. Hierdoor wordt de snelheid aangehouden waarop u de cruise control heeft geactiveerd. Als u wilt versnellen, drukt u op de plusknop en als u wilt vertragen, drukt u op de minknop. U kunt de cruise control uitschakelen door op de off-knop te drukken of door het rempaneel te bedienen. Door op de knop resume te drukken, keert het voertuig terug naar de laatst opgeslagen snelheid. Dan is er nog een vierde knop. Dit is de bediening voor de speed limiter. Als u op de limiterknop drukt, zal het voertuig niet harder gaan dan die ingestelde snelheid. Bijvoorbeeld, als u daarbij 80 km per uur op drukt, dan zal het voertuig niet harder gaan. Zelfs als u met uw voet het gaspedaal bedient, wordt een maximum voertuigsnelheid van 80 km per uur aangehouden. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.